Sneeuw begint de Europese kampioenschap korfbal in Dordrecht. Nou, even Zwart die speelt bij LDODK in de Gediek. En is de enige Fries in de selectie. Erwin, we hebben even nu zijn korfbalverslagjouwer erbij hellen. Want ik moet eerlijk zeggen, ik weet net een heel soort van korfbal. Ik weet wel dat alleen nog Nederland altijd wint. Dus er zal een beetje spanning op zitten bij je, maar dat goud is toch binnen, of net? Natuurlijk, voor ons is altijd, we moeten gewoon winnen. En ja, dat is een ding wat eigenlijk altijd vers ziet van tevoren. En ja, maar die druk mij leren omgaan. En tot nota is dat altijd slagen. Want ja, ik had zelf nog nooit van België in de finale flan. En het wordt vaak België. Je weet het nooit zeker, want België is wel wat misschien ouder en de oorlanden meer beter worden. Maar ja, in principe ben je gewoon ja, de grootste favoriet. Ja. Dus als je verliezen, dan... dan het echt dom niet. Dan ga je net goed niet. Kinderen, Frederik, is het wel haast wel eens mooi maken? Het is een keer gebeurd in de historie op een WK. En die spelerslichting van toen, maar onder andere die lange Bram van der Zee zit er toen in. Die ben daar nou nog ziek van. Want die krijgen dat al die jaren nog om een eren van Jim ben de enige die een finale verlenen had. Ja, maar waar hebben we toen? We hebben toen een sport waar competitie nodig is en... Ja, gebeurt dat net. Zo, wij hadden ook een aantal bij die Hawoflen van jong België. Dus het gebeurt wel vaak hè, bij de toernooien. En eigenlijk heel veel spelers ik wel in onder jongetje niet eens een keer flan. Dus het is wel regelmatig gebeurd. Maar in de senioren is het maar één keer gebeurd. Ja. En dat is... ja, wat Freek zei, daar ben meesten die zitten nou naar mij dat ze flan hadden. Dus ja... Ik had het zelf liever net. Nee, laten we het gewoon even doen. Dat verliezen, dat wordt negatief. Er zijn ook 8 man in dat team. Ja. Er kan maar 4 spelen per keer. Klopt. Ja. Zit je in het basisteam? Ja, het ziet er goed uit. Ik zit er nou wel steeds bij. Dus, en ik hoop dat het op het toernooi is. We gaan net zoals vorig jaar dat er al van tevoren een basis bekend wordt. Dat is nou net zo zijn. Vorig jaar weer meer echt dat het al van tevoren duidelijk weer. En nu is het zo dat we maar een bredere selectie, omdat je meer doordraaimogelijkheden hebt. Ja, dan kan de coach natuurlijk op een toernooi altijd iets oors waan. Maar zelfs nu liep het, shot het er goed uit. Ja, want je hebt hem getraind in Portugal, maar ook in Papendal. We hebben wat beelden van dat je hem daar onder gong binnen. Ja. Kist me even nu lezen hoe dat dan viel, dat het goed gaat? Ja, nou je viel dat op een gegeven moment zelf. De balletjes die gaan er goed in, het vak draait goed, het samenspelwerk, daar ben ik echt in verbeteren. En dat merk ik aan de teamgenoten zelf. Dus ja, dat is erg positief. Ja. Ja. Ja, wat gebeurt er nou aan hier? Ik weet dat je hem nou een oefeningje ontwaan binnen. Ja, hier ben we echt lekker aan het shutten. Dus dit ben de rustige oefen. Dit is inderdaad, gaan we de dames verslaan. Oh, dat is altijd leuk natuurlijk. Ja, dat jij erbij. Dus, dat vieren je Mexa. Dat vieren we altijd, ja. Dat is altijd op training, is het altijd gezellig. Korfbal ben ik wel gezellig iets meestal. En ja, dat merk ik op de training ik wel. Ik vind dat er ik bij hebt. Dus, en dan wil je vaak ik beter. De dames winnen ik wel eens, hè? Ja, dat is de dames winnen ik wel eens, ja. Hey, maar Freek, ook kist is verhaal, hè? Kist de conditie daar, wat zien komen binnen? Ja, wat zo, hij had bij LDODK natuurlijk de opmars meemaken. Dat ze van de eerste klas al helemaal trop promoveerd binnen het hoogste niveau. Dat we eigenlijk ook een beetje de tropbraak naar het Grut Oranje. Want hij had wel in Oranje onder jongetje zitten, in Jong Oranje had zitten. Nou, toen had hij even een jaar of 2, denk ik, even boeten beeld was. Maar toen via de Korfbal League is hij weer in beeld kwam. Ja. En eigenlijk maakt het er elke keer wat stapjes. Hè? De bondscoach die zei dan wel eens van, goh, je weet van tevoren, als tegenstander, als je het in Erwin maakt, dan ga je een misselijke midje. Want hij pakt die aan alle kanten. Ja. Alleen nog, er komt meer bij te zien. Want je bent ook wel eens net op scoort. Nee. En dan moest ik functioneren kennen. Nou, juist op dat gebied had er een enorm troon ontwikkeld. Hij is volle meer een allrounder worden. Want een korfballer die moet en onvallen, maar even letter maar die verdedigen kennen. En die moet bal ontvangen kennen. En die moet steunen kennen. Ja. En als je dat alle keer beheersen, en je bent haast 2 meter, dan heb je al een wichtige functie in welk vak dan ook. Ja. Nou, daarin had er echt stappen maken. En daarom denk ik dat hij nou dichter bij een basisplek is als ooit tevoren. Ja, want LDODK, we laten het even naar zien, die hem hier een hele aparte wedstrijd vliegen hier. Dan spelen ze voor Oranje en voor LDODK. Ja, je kent hem zien, hè? Wat is de rol van die club voor jou? Want ik geloof dat er nog 2 uit die team erbij zitten nou. Ja, nou ik maak sinds dat weer een wedstrijd bij Oranje beter weer. Dus dan weer bij de club voor beide een helft, hè? Ja, voor beide een helft. En nou, dit hier hebben we hetzelfde soort voorbereiding. En dan ben je gedeeltes bij je club ben je helaas net. En dat is natuurlijk wel jammer. Maar daar sluit je op een gegeven moment, nee, het EK sluit je daar wel bij aan. Maar dat mis je nou even. Dus je mist de sfeer en alles. Dat mis je. Want je speelt je wel de wedstrijd in mei. Ja, dat binnen alleen de wedstrijd. Dus dan de trainingen, we hadden 2 trainingen mei, maar ja, dat is dan in verhouding niks. Omdat het programma van het Nederlands team zei is dat het dat voorrang had. Ja, dat is ook logisch natuurlijk. Maar er is wel 2 spelers
voor het eerst leuk draaien van LDODK die het bij elkaar zitten. Wat zou dat toe de kracht van je club? Ja, dat we gewoon dat we stappen maken in al die jaren. En dat je nou dus na je meesting en twee echt toppers aan kunnen loeken. En dat had de club gewoon heel veel werk kosten. Alleen dan levert ze ik echt wat op. En daar ben ik hartstikke blij mee dat er natuurlijk twee toppers binnenkwamen. En nu heb ik die stap meidje om bij de top 4 te eindigen. Ja. En Frederik, even voor mij, want als je ziet een groot kladblok, hier staat een paar data op scrum van wanneer het zei kortbal iemand. En hier staat alleen nog maar om de hele finale hier is een cirkeltje set van dan wil ik erbij wezen. Is het? Ja, wat is dat voor wedstrijd? Dat is de hele finale en dat is dus nog net bekend waar het zinstander is, maar in elk geval waarschijnlijk net België. Maar de reden dat ik die omcirkelen ga is dat die wedstrijd op vreed is, zodat wij er mogelijk op sneu nog wat met de waan kunnen. Want Snijn, die wedstrijd die wordt live uitgestuurd bij de NOS en bij Duitsland en België en meerdere zenders. Dus daar hebben wij waarschijnlijk zelf geen kans om opnames te maken. Dus zetten we daar maar op in. Maar als het winst, dan komt het denk ik wel, of nee? Als je hem die gouden plak hebt, dan komt hij, denk ik. Ja, nou dan kom ik hier wel even langs, zeker. Ja. Dan ligt een mooie Shen, zeker weten. Nou, en intussen krijgen we vandaag de beelden door volgens het op de voet. Wij zitten er bovenop natuurlijk, want het is nieuwsgieriger als ooit voor Frieslandse begrippen, zeg maar. Want het is inderdaad uniek dat er 3 spelers uit één Frieske ploeg bij de selectie zitten. Dat is voor het eerst. Nou, dus zet hem op. Hey, en daar volgens hem tegen dank. Dank je. En goud, dat kind is het doos.